Hallo, leuk dat je kijkt. Ik ben Eva van Zeeland van Miss Natural Lifestyle en ik ben op bezoek in Geertruidenberg bij Annelieke. Dankjewel dat ik mocht komen. Ja, en dankjewel dat je wilde komen. Ja, superleuk, want we hebben het gisteren eigenlijk afgesproken pas, hè? Op Facebook. Ja, zoiets. Ja. Nou, ik heb net al een heerlijke worteltaart gegeten met wortels uit eigen tuin. Nou, hoe vers wil je het hebben? En dit recept had je uit het receptenboek voor de feestdagen of voor de kinderfactaat? Oh, de verjaardagen, ja. Het suikervrije verjaardag recepten. Ja. Want je hebt 40 dagen zonder suiker gedaan vorig jaar al, hè? Ja, klopt. En hoe ben je daarbij gekomen om dat te gaan doen? Eigenlijk omdat ik aan mijn gezondheid wilde gaan werken, omdat ik fibromyalgie heb. En even fibromyalgie, voor degene die niet weet wat het is, wat is dat? Heel simpel uitgelegd noem ik het eigenlijk altijd gewoon spierreumen. Mm-hmm. Het is weken delen reumen. Dus betekent dat naast dat je last hebt van je gewrichten, dat je ook eigenlijk diezelfde spanningen in je spieren hebt. En daarnaast zit er onder andere een chronische vermoeidheid bij. Mm-hmm. Wat het natuurlijk niet altijd even makkelijk maakt. Nee, dus dan heb je al minder kracht en dan ben je ook nog moe. Ja. Ja. En werk je fulltime? Nee, ik ben deels afgekeurd en op dit moment hoop ik eigenlijk, of in ieder geval zit ik in het traject om volledig afgekeurd te worden. Oh, oké. Okay. En wat voor specialiteit, wat deed je altijd? Ik werkte hiervoor op klantenservicen. Oh, oké. Okay. Dus ja. Ja, maar het is wel heel leuk natuurlijk om aan het werk te kunnen zijn, dus dat belemmert je wel. Ja, absoluut. Ik vond het werk ook altijd enorm leuk. Ja. Maar op dit moment is het denk ik belangrijker om aan mijn gezondheid te werken. En hopelijk kan ik heel snel ook weer gewoon daarnaast echt gaan werken. En wanneer ontstonden die klachten? Want hoe oud ben je nu als ik vraag mag? 25. 25 pas, ja. Ja, ik heb de klachten al eigenlijk mijn hele leven, zolang als dat ik me kan herinneren. Alleen is het door de jaren heen erger geworden. Op de basisschool had ik vooral last van vermoeidheid. Dus mijn moeder voor de grote vakantie en de kerstvakantie was het eigenlijk al dat ze de laatste weken me thuis moest houden omdat ik het gewoon niet meer kon. En in mijn puberteit zijn er telkens wat dingetjes bijgekomen. Ja, tot op het punt waar ik nu ben. Ja. En ondertussen heb ik nu een jaar of vier officieel de diagnose. Oké. Okay. Ja, want 25 hoor je hartstikke in de bloei van je leven te zijn en energie te hebben. Ja. En merkte je toen je suikervrij ging eten, wat merkte je toen? Ik kreeg meer energie en dat is wel het grootste pluspunt voor mij in dat opzicht. Want ik kan niet verwachten dat door suikervrij eten ik opeens spierkracht erbij ga krijgen of zo. Maar ik heb wel meer deelnemers die hetzelfde hebben en die daar wel inderdaad ook verbetering bij zagen. Maar natuurlijk leven, we zeggen wel, het is geen quick fix, dus het gaat niet van de een op de andere dag vallen mensen af of krijgen ze meer energie. Dat gaat gewoon langzamer. En je vertelde me net ook al dat je het best lastig vindt om die levensstijl vol te houden. Ja. Vooral omdat je niet zo heel veel ondersteuning krijgt vanuit je omgeving. Kun je daar iets over vertellen? Want hoe ben je eigenlijk opgegroeid? Ben je opgegroeid met gezonde voeding of hoe ging dat bij jou thuis? Ik ben opgegroeid met gezonde voeding naar standaarden van het voedingscentrum. Mm-hmm. Dus light producten, margarine, maar wel groenten. Toch in behoorlijke hoeveelheden. Ja. Maar er zat ook genoeg brood bij. En 's ochtends en 's middags had je eigenlijk geen groenten, om het zo maar te zeggen. Nee. En hoe noemde jij je moeder nu net? Had je een naam voor? Een voedingscentrumgroepie. Oh, voedingscentrumgroepie. Oh, ik dacht iets met light, zei je ook nog maar. Ja, een lightgroepie, voedingscentrumgroepie. Oh, okay. Dat wilde bij mij zo. Maar was zij daar ook wel heel erg dus mee bezig met voeding? Of was ze ook altijd aan diëten? Nee, ze was niet altijd aan diëten. Nee. Maar ze was er wel gewoon mee bezig van dat ze dingen zo gezond mogelijk wilde hebben. Dus ze deed er wel haar best inderdaad. Ja, ze deed haar best naar de informatie die zij kende. Ja. En waarmee zij ook is opgegroeid. Nou ja, die vanuit de overheid ook wordt aangeraden. Want ze hebben nu een nieuwe campagne, het voedingscentrum De Waarheid op Tafel. Ik weet niet of je de radiocommercials al heb gehoord of de website heb bekeken? Nee, ik heb wel iets op Facebook voorbij zien komen. Ja, de katten die zitten bij de camera, dus we kijken even of je er vanaf blijft. Als de camera omvalt. Ja, nee, wacht. Maar ja,
de kromste waarheid die ze daar verkondigen. Hè? Dat je een appel niet hoeft te schillen omdat voor de bestrijdingsmiddelen. En dat je inderdaad van varkensvlees geen buisjes zou krijgen. En ja, het is gewoon jammer. Ja, en het lijkt wel alsof ze op dit moment echt die campagne hebben gestart. Omdat veel zijn het de jongeren tegenwoordig die weer terug willen naar het pure leven en niet naar het voedingscentrum luisteren. Ja. En dat vinden ze volgens mij heel erg. Naar het voedingscentrum luisteren, ja. Ja. En wie zit daarachter? Hè? Dat weet je ook nooit helemaal wie die marketingcampagnes financiert. Is dat echt alleen maar de overheid of zitten daar ook andere belanghebbenden bij? Voor zover ik had begrepen, wordt helemaal het voedingscentrum niet vanuit de overheid gefinancierd. Is dat een onafhankelijke... Ik zou daar eens in duiken, ja. Volgens mij is het onafhankelijk, waarschijnlijk gefinancierd door de asportaalfabrikant. Ja, laatst ook met het kokosvet, dat ze dat ook helemaal afkraakten. Ja, dat is oké. Okay, dus dat is jouw waarheid van jouw moeder en zo opgevoed. Ja. En oké, 25 en je woont samen met je partner die eigenlijk niet helemaal meegaat in jouw levensstijl. Want hoe noemt hij jou inderdaad? Een hippie. Ja, een biologische hippie. Nou, dan ben ik ook een hippie. Helemaal niet erg. Nee, er is niks mis mee. Nee, ik kom net van die pizza, daar hadden we ook allerlei hippie dingen gedaan, maar... Nee, oké, dus ja, maar dan maakt het best lastig inderdaad. Want je zei net, ik heb een gewone worteltaart gemaakt en eentje inderdaad zonder suiker. Ja. Toen hadden we het erover, laat hem lekker zelf koken. Want ja, als je het al die moeite doet. Ja. En hoe ver ga je in die natuurlijke levensstijl? Want nu zijn we bezig met de Natural Beauty Week. Was je daar al mee bezig? Of is dat zoiets, dit moment van, misschien ga ik daar ook eens naar kijken? Ik probeer zoveel mogelijk het in alle... delen van mijn leven toe te passen. Ja. Vandaar ook dat er wortelen ondertussen uit mijn eigen tuin komen. Ja. Ik heb niet heel veel staan, maar ik probeer wel... Heb je meer dan alleen wortelen? Heb je nog andere dingen in de tuin? Op dit moment heb ik nog bietjes en pastinaken staan. Ah, leuk. De sla is ondertussen allemaal uit mijn tuin verdwenen. Ja. Op een gegeven moment had ik zoveel sla dat het geen kroppen meer waren, maar dat het meer bomen aan het worden waren. Slabomen. Ja. Kunnen in de straat van voorzien. Ja, inderdaad. Dus, en ik heb wat kruiden in de tuin staan en wat tomaatjes. En was dit het eerste seizoen dat je dat deed? Ja. Ja. Ah, leuk. Ja, dus... En de kat blijft er wel uit? Die zou het niet als kattenbak. Nee, die vindt het heerlijk om ertussen te gaan zitten, maar verder doet ze er niks mee. Oh, goed zo. Dus huidverzorgingsproducten, gebruik je nu al iets van dagcreme of body lotion? Of? Ik gebruik helemaal niet heel veel op mijn huid, over het algemeen. Deels omdat ik het vaak vergeet en ook omdat ik gewoon niet zo goed weet wat ik moet gebruiken. Maar hou je dat niet van je lekker zelf te verzorgen, om lekker in bad te gaan liggen? Ja, of, dat wel. Dat dan weer wel. Je moet goed voor jezelf zorgen. Ja, lekker ofwel met sterische oliën of dat ik van die bakbruis dingetjes heb die ik erbij gooi. En heel soms pak ik een heel magnesium bad. Meestal pak ik alleen maar voetenbadjes, maar soms heb ik even zoiets van... Ja, maar magnesium, juist om de ontkrampende werking ook? Ontkrampend, energie geven. Ja. Dus, dus dan heb je ook wel baat bij zo'n bad, dat voel je echt... Ja, ik heb in eerste instantie heb ik magnesium supplementen geslikt. Ja, ik wou net zeggen, gebruik je die ook, ja. Ja, maar dat is zoveel wat je moet slikken op een dag om er baat bij te hebben, dat ik zoiets had van, ik wil toch andere dingen gaan proberen. Oké, maar had je er baat bij toen je het gebruikte? Ja, ik had er wel baat bij. En de gewone magnesium niet. Ik had magnesium malaat. Mm-hmm. Dus die is over het algemeen niet echt verkrijgbaar in de supermarkten hier. Nee, kun je beter niet in de supermarkt halen. Nee maar malaat, dat wordt bijna niet verkocht. Maar voor dat energie geven, dat werkt het wel het beste voor. Oké. Maar gebruik je nu nog voedingssupplementen of alleen medicijnen? Ik gebruik heel veel voedingssupplementen. Wil je vertellen wat je gebruikt? Ik slik vitamine B-complex, levertraan, ginseng, groene thee-extract, zink, omega-3. Oh, je bent wel goed bezig. Ja, ja. Ik heb een hele kast vol met alleen maar supplementen staan. Dat vind ik wel leuk. Ja, heb ik ook. Is het hier in de buurt? Nee, ik heb hem aan de andere kant van de kamer staan. Oké, anders trekken we hier meteen de la open, dacht ik. Nee, inderdaad. Ik heb één potje heb ik op het aanrecht staan. Oh, dus wel, je hebt wel een goed merk, zie ik. Nou, ja. Je moet wel inderdaad niet het kruidvat hebben, maar inderdaad ortomoleculaire merken. Ja.
Dat is beter. Ik heb inderdaad nauw, omdat het een van de weinige merken is zonder suiker erin. Ja, want dat kunnen, dat kan er ook nog inderdaad ja, in zitten. Ja, inderdaad. Er zit, ja, dit kijk, is een mooie inderdaad. Dit is een leuke toren. Ja, inderdaad. Dus elke dag heb ik mijn fair share of supplementen. En dan medicijnen. Welke medicijnen gebruik je daarnaast? Lyrica. Oké. Nee, dat is dus, voor zenuwpijn eigenlijk. Oké. Want als je dat niet gebruikt, heb je echt zoveel pijn dat je... Ja, dan heb ik echt bepaalde drukpunten dat ik heel veel pijn heb. En, ja. Vooral 's nachts als je ligt, dan krijg ik er heel veel last van. Ja. Dat ik echt gewoon niet door kan slapen. Dus... Dat is niet handig. Nee. Nee. Dus dit is... Als je al geen energie hebt en je kan niet slapen, dat is geen combinatie. Nee, inderdaad. Oké. En hoe ben je eigenlijk op de website van Miss Natural gekomen? Want je bent ook actief in de besloten Facebookgroep. Klopt. Eigenlijk werden we op een gegeven moment uit de 40 dagen zonder suiker groep gegooid. Door Eva, heel aardig. Die zegt van, jongens, jullie praten wel over heel veel andere dingen dan zonder suiker leven. Ja. Jongens, komen jullie even naar een andere groep, want alle nieuwe leden die hebben er een beetje last van. Ja, dan ga je zonder suiker eten en dan zijn er mensen aan het praten over inderdaad een heleboel uitlevende dingen die je dan ook in één keer gaat ontdekken en herzien. Dus vandaar dat je naar die andere groep bent gegaan. Ja. Okay. Maar je hebt geen vriendinnen of je collega's die ook met deze levensstijl bezig zijn? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee. En ze zijn ook niet zo worden daar ook niet door geïnspireerd. Je ziet er geen. Nee, ze vinden het maar lastig. Had ik toch die DVD moeten meenemen die ik nog heb liggen. Hè? Die Food Matters DVD's, die kun je dan een keer zo achterloos laten liggen of een cadeau geven. Ja, want vaak is het dat mensen. Pas als ze of resultaat zien of inderdaad geconfronteerd worden met eigen klachten, maar ze staan er gewoon niet voor open. Dat is, Nee, het is heel makkelijk om een pakje en een zakje uit de supermarkt te halen waarop staat van je moet 200 gram kip toevoegen en 200 gram spersiebonen. Ja. Dan heb je een wereldse gerecht. 20 minuten later sudderen en klaar. Terwijl je natuurlijk heel makkelijk datzelfde met losse kruiden kan bereiken. Ja. Dus, Mijn man die wordt ook helemaal gek van de hoeveelheid kruiden die wij ondertussen in huis hebben. Ja, dan ben je ook nog het kruidenbroodje geworden. Ik vind sowieso vind ik het leuk om zelf daarmee te experimenteren. Ja. Maar het wordt inderdaad steeds meer. En hij heeft zoiets van, joh, waar wil je het allemaal laten? Ja. Maar, en hoe zie je de toekomst? Denk je dat je... kan genezen of dat je meer energie gaat krijgen of hoe zie je dat voor je? Wat zou je willen? Het liefste zou ik gewoon weer helemaal normaal willen zijn om het zo maar te zeggen. Dus dat is wel een doel wat ik voor ogen heb. Maar tegelijkertijd weet ik ook en dat... En geloof je dat het kan? Het kan. Ik heb de verhalen gehoord. Maar tegelijkertijd weet ik ook dat het niet voor iedereen is. Dat er altijd mensen zullen zijn die... last blijven houden of juist verslechteren. Mm-hmm. En tot nog toe heb ik alleen maar eigenlijk de verslechteringen meegemaakt. Mm-hmm. Dus daaruit komen, je doet 3 stappen vooruit en je wordt er 5 achteruit geschopt. Mm-hmm. Dan is het gewoon heel hard werken. Ja, dus, dat is wel eens frustrerend. Vooral als je dan inderdaad geen support hebt uit je omgeving, dan... wordt dat een stuk lastiger. Maar probeer wel vast te houden aan die verhalen waar het wel kan. En visualiseer jezelf inderdaad gewoon in een gezond lichaam met veel energie. Voordat je gaat slapen en als je ochtends wakker wordt. Ja. Ik geloof daar wel in dat je dat kunt beïnvloeden op die manier ook. Daar ben ik heel erg mee bezig. En dat probeer ik eigenlijk in alle aspecten van mijn leven toe te passen. Ja, je komt er mij heel positief ook over. Ja, je hebt niks aan om te gaan zitten lullen. Nee, dat is waar. Als je zelf negatief bent, dan kom je nog sneller in een negatieve spiraal terecht. En gaat het alleen maar slechter. Ja, wat je aandacht geeft groeit. Ja. Ook in de tuin, maar ook de negatieve dingen. Ja, absoluut. Dus ik heb eigenlijk altijd heel positief naar de dingen gekeken die ik wel kan. Ja. En natuurlijk heb ik ook wel een moment dat ik even helemaal in elkaar stort en even een potje al die pillen in de keuken vliegen, ja. Nou, zo erg is dat ook weer niet. Ja. Maar het is af en toe ook opluchtend. Moet het zelf voor opruimen. Ja, dat is waar. Die kat die gaat ermee spelen. Ja, zoiets. Dus maar
ja, naar het positieve kijken, dat geeft me meer energie dan dat ik. En ik denk dat we nu in een goede tijd zitten, dat meer mensen bewust worden van de gezonde levensstijl en de normale levensstijl. Want eigenlijk zij zijn gek bezig en zijn wij normaal. Hè? Ja. En de mensen die kijken en dat niet vinden, wij zijn normaal. Jullie zijn gek die zeg maar nog uit de pakjes, zakjes en dozen eten. En niet lezen wat je eet, want ja, gewoon even lezen wat je in je mond stopt. Ja. Dat is het in feite. Of iets kopen zonder verpakking om te lezen. Ja. Nou, superleuk dat ik hier mag zijn. We gaan daar nog even naar je badkamer. Ik heb alvast cadeautjes meegenomen. Ik denk dat is leuk. Dan krijg je cadeautjes, nieuwe producten. Ik wil dit zeggen, cadeautjes zijn altijd leuk. Ja, zijn leuk. Ik heb hier ook nog een folder van Miss Natural. Heb je die ook? Nou, dan gaan we om te beginnen met een lekkere natuurlijke douchegel. Lekker. Ik weet niet of je al hebt gezien op de website van Cartier. Is die. Tandpasta, natuurlijke tandpasta met klei. Die ken ik nog niet. Op dit en citroenolie zit erin. Ja, op dit moment heb ik wel ook een andere natuurlijke tandpasta. Ook van Nauw. Dus, Okay. Maar ik ben heel benieuwd. Ja, kun je variëren toch? Nieuws, ja, uit als die op is, hoef je er nieuwe te kopen. En dit is nog een setje met cleansing milk. Een anti-aging. Je bent een hartstikke jong. Ik wil niet zeggen, dat heb ik nog niet nodig. Nou, we gingen een hele groep naar Ibiza en de leeftijd waar daar was wel iets hoger, dus die kregen ook allemaal dit setje, vandaar dat we toen voor anti-aging had gekozen. En een klein masker, dat is ook gewoon lekker, geen bad en een hele gezicht met een roze masker. Dus die krijg je in ieder geval. En dan heb ik ook nog, ik heb nog meer. Wat, je gebruik je make-up, want je bent nu niet opgemaakt, maar... Nauwelijks. Alleen bij hele speciale gelegenheden. Nou, dan is dit bij hele speciale gelegenheden. Dat is make-up van Uhn. Dat is ook een heel natuurlijk cosmetica merk. En ik heb hier, even kijken wat je mooi vindt. Dit is oogschaduw. Dit is een blusher. En dit is een lippenstift. En dit is een potlood. Hier heb ik mijn eens. En dit is ook nog een oogschaduw. Ja, anders neem ik gewoon een potlood. Ik weet niet, dit is wel een mooie kleur oogschaduw. Of hou je meer van roze-achtig? Anders neem ik deze gewoon allebei. Ja, ik geef je gewoon dit. Even kijken wat dit is. Oh ja, dit is de blusher. Zo, ik ga je hiermee... Kijk, daarmee moet ik alles dan moet je gewoon ondersmeren. Precies. Nou, niet alles, ja. Nee, maar ik denk dan kun je daar speciale gelegenheden gebruiken. Ja, zeker. Die make-up. Ja. Nou, dan gaan we zo even in je badkamer kijken wat daar nog meer veranderd zou kunnen worden. Ja. En dan wil ik jou alvast bedanken voor het kijken en dan zien we je zo in de badkamer. Hallo, we zijn nu in de badkamer van Annelieke en we gaan eens even kijken wat we hier kunnen detoxen. Wat heb je ooit wel eens een detox eigenlijk gedaan, een ontgifting voor je eigen lichaam? Ik heb het wel eens geprobeerd, daar werd ik eigenlijk heel erg ziek van op dat moment. Maar, van alles toxische stoffen die vrijkwamen dan? Misschien heb ik gewoon niet een goede detox proberen te doen. Ja. Het zijn dan van die koekjes die je in de bibliotheek kan. Oh, okay. Dus, en wat voor detox was dat? Sappen. Ja. Dus, maar best wel heftig dus meteen, alleen maar sappen. Ja, dus dat ging niet helemaal goed. Kun je beter inderdaad iets opbouwen, onder begeleiding doen, in jouw geval ook. Ja, inderdaad, dus daar ben ik ook maar weer heel snel mee gestopt. Ja. En uiteindelijk als je bepaalde voedingsmiddelen uit je leven weghaalt, dan is het natuurlijk ook een soort van een detox. Ja. En wat ik wel heel vaak doe, is gewoon groene smoothies drinken. Okay. Dus dat is ook eventjes natuurlijk een power-up voor je lichaam. Ja, ja, en een badkamer detox, wat verstaan we daaronder? Daar versta ik onder dat je eens gaat kijken. Want als je natuurlijk gaat leven, dan ga je ook eens kritisch worden over wat smeer ik eigenlijk op mijn grootste orgaan. Hè? Wat in mijn lichaam terechtkomt. En daar denken we vaak niet bij na. Dus dan kun je denken aan je shampoo, je douchegel, je bodylotion, de badparels, maar ook je make-up, je tandenpasta, deodorant, eigenlijk alles wat je opsmeert. Het schijnt dat je 12 producten gemiddeld als vrouw aan het smeren bent. Nou, dat kom ik niet aan. Nou, zullen we eens gaan tellen, wat gebruik je? Je gebruikt tandpasta. Ja, tandpasta, shampoo, zeep. Ook crèmespoeling? Heel soms. En soms, en dan de douchegel? Douchegel, deodorant. Deodorant. Dan blijft het wel een beetje bij normale... Ja, je gebruikt geen make-up inderdaad, ja. Nee, het is soms... Maar je was je handen ook nog, een scrubje. Kijk, badparels hoorde ik er beneden ook nog zeggen. Ja. En zie je, maar je komt... En als je dan ook nog make-up zou gebruiken, dan zie je wel aan die 12. Ja.
Nee, dus even kijken, we hebben hier je tandpasta staan. Ja, met, deze is van mij. Oké, dat is inderdaad die van Nauw. Dat is een natuurlijke tand. Die is SLS-vrij, glutenvrij zelfs. Ja. Parabenenvrij en verminderd plak. En ook met witte tanden en een frisse smaak. En zonnefluoride. En fluoride, ja, dat staat bovenaan. Dus zonnefluoride, dus deze is oké. Ja. Ja. En je hebt net nog tandpasta gekregen, dus die kunnen we inderdaad erbij leggen. Kun je anders gaan proeven. En deze is dus van je partner? Die is van mijn partner, ja. Ja, want die niet lekker heeft, heb je die al eens geproefd of gewoon ook niet eens geproefd? Nee, die heeft heel snel last van zijn tandvlees, dus die zegt van ja, maar okay. Ik moet Sensodyne hebben, want andere werken niet. Toch gevoelig tandpunt, ja. En Parodontax zou ik nog zomaar fluoride. Ja, maar dat vindt hij weer niet prettig. Dus, okay. Ik denk niet dat er heel snel ingaat. En dit is een reinigingsgel voor je gezicht? Voor mijn gezicht, ja. Die is niet zo oké. Okay. Nee, die is niet zo oké. Okay. Maar je hebt nu reinigingsmelk gekregen, hè? Die zit hier ook in, hè? Dus, ja, die ga ik even proberen. Ja, het is gewoon een melk. Ze hebben ook nog een hele fijne tonic van dit merk. Of gewoon zeg maar, hè? Dat is ook lekker om je make-up mee af te halen. Nou, dan gaan we die daarvoor in de plaats zetten. En ja, ook een masker. Want gebruik je wel eens een masker? Een scrub zei je net, maar voor je lichaam ook liggen. Ik gebruik ook wel eens maskers. Ja, die heb ik verstopt staan. Ik heb er meer. Kijk. Dan komt mijn verzameling eraan. Ja, oh, leuk. Ook een klein masker. Oh ja, met mask. Dus die zal ook wel oké zijn. Nou, toch niet? Nee, er zitten wel parabenen in deze. Een heleboel zelfs. 1, 2, 3, 4. Ja, hij ziet er wel natuurlijk uit. Ja. Ja. Oh ja, nou, de bodyshop. Ja, bodyshop is niet alles helemaal natuurlijk. Ik heb gewerkt bij de bodyshop anderhalf jaar. Dus ik wist precies inderdaad van welke paranoten door welke Indiaan in Brazilië geplukt was, zeg maar. Maar de bodyshop heeft wel een aantal eco-producten. Dit is gewoon niet een open scrub, ja. En dan heb ik... Maar ik zal je een lijstje geven. Dan kun je precies zien welke ingrediënten natuurlijk zijn en welke synthetisch. Dus met tea tree oil. Oh, oké. Antibacteriële werking. Ja. De Beauty Bakery. Ah, oh, dat is leuk. Er zitten voor het algemeen niet zo weinig heel veel ingrediënten in. Ja. Dus dat is altijd wel een goed teken als er weinig ingrediënten in. En die is ook van de Beauty Bakery alleen in andere. Ah, dat is leuk. Fresh Veggie Mask. Ja. Vegetarisch masker. Maar het is echt zo'n mini potje. Dat doen we dan maar mee zo'n beetje dan met zo'n mega potje van de Body Shop. Ja, precies. Ah, oh, leuk. Oké, dus nou, dan heb je nog een. Dit is een roze klein masker. Ja, helemaal roze, dus ook leuk. Klein maskers zijn ook voor het algemeen altijd. Ja. Hey, even kijken wat we hier nog meer kunnen vinden. Want hier heb je nog Rituals. Rituals is natuurlijk heel erg populair. Tegenwoordig hebben we echt enorme lekkere geurtjes. Ja. Maar het is geen natuurlijk merk, helaas. Nee. Ik zou willen dat ze daar meer mee zouden doen. Ook, ze doen het voorkomen alsof alles heel natuurlijk is, maar. Ja, dat is het niet, hè? Nee. En neutraal, dat is inderdaad wel slim dat grote merken hier ook op inspelen. Hè? Dus 0% parfum en kleurstoffen. Het is dan wel nog jammer dat het dan... Oh ja, dit is een scheerschaam, dit is geen deodorant. Dus dan heb je het wel nodig dus om te scheren. Dit gebruik je partner dan? Nee, jij zelf. Ah ja. Nee, die is voor mij. Ja. Ja, dus dit is dan al zeker goed. Ja, je kunt het ook niet 100% goed doen. Dit is ook weer die 80-20 regel, zeg ik al. Ga niet meteen alles weggooien. Je kunt wel aan de buurvrouw misschien anders cadeau geven. Of eerst opmaken. Dat was de eerste vraag van mijn man. Ze gaat toch niet al mijn spullen weggooien? Oh ja, we gaan al jouw spullen weggooien. Ja. Die van je vrouw laten bestaan. Oh ja, het melkmuisje, die heb ik vroeger altijd ook nog. Dit is een gigantische fles. Hij ruikt ook best lekker. Die zijn heel lekker, maar we vergieten het ook in een kleine flesje, zodat het wat geluidbaarder is. Ja. Cartoon en melk. Oké. Ja. Cartoon. Ja, dat is ook niet zo. Oké, dan staat er op dermatologisch getest. Hè? Wat betekent dat? Dat betekent op de huid getest. Maar dat betekent niet dat die op jouw huid getest is. Dus je weet eigenlijk nog niks of die voor jou geschikt is. En pH, huidneutraal, hydraterend. En hydraterend betekent dan hè, dat het vocht bindend zou zijn. Er zit wel weer heel veel ingrediënten. Ja, precies. Dit is gewoon niet heel erg gezond. Maar dat denk je wel. Een melkmeisje klinkt. Inderdaad, heel. Maar dit merk ken ik ook wel, Sephora. Ja, net zoals Rituals, een heel bekend merk. Ja. Het ruikt altijd heel lekker. Maar het is wel zonder parabenen, staat hier. Hij is nog niet open. Oh, hij is nog niet open. Hij is weer opnieuw, ik wil raken. Ik heb body wash. Heb je die gekocht dan? In Italië, op Marktschrijfs. Oh, ben je onlangs getrouwd? Ja, iets meer dan een maand. Oh, ben je wel gefeliciteerd. En ben je in Italië geweest? Ik was dan door die verpakking kan je hem een beetje pakken. Oh ja. Dat is een badbruisje. Ja.
Ja, je staat alleen zonder parabenen. Even kijken. Ik weet niet eens of er een Nederlands op staat daar. Ook weer dermatologische test. Ja, het is een hele lange ingrediëntenlijst ook. Ja. Oh, leuk. En ben je dus een week naar Italië geweest, of langer zelfs? Ja, een week. Oh, leuk. Ja, heerlijk. Ja. Net de laatste echt hele mooie week hadden we te pakken. Ja. Ja, want ik was vorige week nog op Ibiza, dus dat moet ik zo prachtig. Ja. Lekker. Even kijken, dit is Dr. Organics, of niet? Dat is de fles ervan, ja. Maar er zit een ook meisje in. Ja, dat is wel. Want dit is de honing shampoo. Nee, de Royal Bees. Oh, ja, Royal Bees met honing, ja. Oh, ja, die hebben we ook. Nou, daarachter staat, op de onderste plank staat er nog eentje. Nee, daarachter. Oh ja. Ja, dit merk is dus ook oké, hè? Dit kun je bij de tuin kopen. Ja. En het is ook heel betaalbaar. Ja, het is €6 voor een flesje ongeveer. Ja. Maar ze hebben heel vaak leuke aanbiedingen waardoor je de tweede helft prijs krijgt. Ja, dus, klopt. Dat is ook lekker, deze. Ja, deze heeft wel keurmerk ook, maar vegetarisch keurmerk, geen eco-keurmerk. Maar die is wel inderdaad zonder parabenen, SLS. Ja, het gaat om SLS, mijn hoofdhuid is heel erg gevoelig, dus SLS is niet zo heel erg. SLS doen we niet. Goed. Dan hebben we hier nog shampoo voor men, iedere dag. Ja, drie keer later voor de baby is. Ja, voor men. Was hij het haar iedere dag? Ja, hij was het haar iedere dag. Eerst altijd met anti-roos shampoo. Dus hij had een enorm rode hoofdhuid. Dat is helemaal niet goed voor je hoofd. En ik heb hem eindelijk zover gekregen dat hij steeds minder anti-roos gaat gebruiken. Ja. En gewoon normale shampoo. Maar hoe vies wordt hem je haar in één dag inderdaad, denk ik ook wel eens. Ja. Sommige mensen hebben het heel erg nodig, maar tegelijkertijd... Vroeger had ik echt na één dag enorm vet haar. Dus was het niet. En s'avonds had ik alweer vet haar. En nu kan ik 3 dagen zonder te wassen. In ieder geval dag één. Je stimuleert ook je talgproductie juist. Vanochtend heb ik mijn haar niet gewassen. Nee. Maar het is niet te zien. Oké. Okay. Merk. Pure coconuts, dat klinkt wel lekker. Ja, dat zou hij ruikt ook heel lekker. Dat is lekker? Ja, dat haar conditioner. Dus, Nature's Answer staat erop. Dus het zou een natuurlijk product kunnen zijn. Op de voorkant stond volgens mij wel ook SLS. Ja, parfum zit er ook in. Parabenenvrij, ja. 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 Want kwam die eigenlijk gewoon op een gegeven moment. Ja, dat is wel leuk. Ik ken het merk niet. Budget Bazaar. Oh. Budget Bazaar. Ja. En deze is ook leuk. Die Yes to Carrots. Dit is ook een natuurlijk merk. Je hebt al hartstikke veel natuurlijke dingen. Ik probeer het toe te passen. Hij stond op zijn kop. Voor normaal te drogen. Yes to Organic. Maar dat is toch gewoon omdat ik mijn hoofd uit tegen SLS kan, ben ik in mijn shampoo al omgegaan. Ja, maar hoe gewoon achter mijn hoofd uit kan niet tegen SLS? Zei je dat? Nee, ik had eigenlijk dat ik een artikel las op Beauty Lab. Ah ja. Daar waren ze dat soort shampoos aan het uitproberen. Omdat daar ook mensen waren die last van een geschil voor de hoofdhuid. Ja. Ik had zoiets van, hé, daar herken ik me wel in. Ja. Laat ik het eens proberen. Nou ja. En dan nu heb je dat probleem helemaal niet meer, sinds je SLS uit je... Heel soms, maar het is zoveel minder. Dat is echt geweldig. Hé, hey, en je waspoeder? Wat voor waspoeder gebruik je? Ik gebruik gewoon heel simpel wasmiddel van de Hema. Ja. En er zit wel parfum in ook. Yeah. Ja. Dan zou je ook nog eens naar kunnen kijken dat je zonder parfum. Die heb je ook van neutraal. Dat merk. Vind ik zo stinken. Vind je stinken? Ja. Ja? Ja. Dit ruikt ook niet heel erg. Ja. Hij ruikt een beetje naar alcoholachtig, vind ik. Oké. Okay. Dus. Nou ja, je hoeft ook niet alles te doen. Hier heb je in ieder geval nog je nieuwe de douchegel. Die kunnen we ook erbij gaan zetten. Lekker. En ik denk dat je hartstikke goed bezig bent. Je hebt al je tandpasta had je al en je shampoo en de crème spoeling, de conditioner en de scheerschuim. Dus een deodorant, wat gebruik je voor deodorant? Ik heb Salix 0%. Oh ja. Dat is ook inderdaad een bewuste keuze. Een goede keuze in het woud van alle deodorants. Want deodorant, als je daar natuurlijk van moet vinden, dan succes, want niet allemaal werken ze voor jou of zijn ze lekker. Ik heb er ook al zoveel geprobeerd. En, voordat ik deze gebruikte, had ik heel erg veel last van zweet en ook zweetgeur. Mm. En na een maand met deze was dat eigenlijk helemaal weg. En ik zweet zelfs tijdens het sporten
intensief sporten, dus weet ik nog amper. Okay. De geur is ook... Ja, bang. Wat doe je aan sporten? Goed dat je sport. Fitness en ik ben nu weer XCO aan het oppakken. Oh, leuk! Met zo'n buis met grits. Ja, super heftig. Het is echt heel erg leuk om te doen. Oh, maar goed dat je dat doet, dat is ook super voor je gezondheid. Ja. Ja, ik ben zaterdag voor het eerst 2,5 uur weer geweest. Oh, goed. En alle spieren hier doen pijn. Ja, goed zo. Maar voel je iets gedaan. Ja, ze werken. Ja. Oh, goed dat je dat doet. En dan ga je dus XCO en gewoon fitness onder begeleiding of met een schema? Nou ja, er zijn altijd wel begeleiders, maar ik heb een opgesteld schema aangepast op wat mijn lichaam aankan. Ja. En een van mijn grote problemen en wat schijnbaar heel veel fibromyalgie patiënten hebben, is dat ze te ver gaan, dat ze zich te ver pushen. Oké. Okay. En, maar herken je jezelf ook daarin dat je inderdaad dan... Het liefst zou ik... Ik scoot nu met een maatje small. Mm. Het liefst zou ik een XL willen pakken en daarmee het doen. Maar de rust op opbouw is gewoon heel belangrijk, heb ik geleerd in het afgelopen jaar eigenlijk. En het is niet altijd even leuk, maar je lichaam waardeert het wel heel erg. Ja, precies. En dan kun je er ook langer, hè? Dan pak je niet anders, ga je je pijn minimaliseren of... En je man gebruikt dan deze. Xanax, denk ik, van men. Ja, maar die is niet 0%. Nee, dat wil hij dan ook niet. Nee, dat hoeft van hem niet. Nee. Nou, hartstikke leuk. Leuk dat we even in je badkamer mochten kijken. En ik hoop dat je iets aan de tips hebt gehad. Want je had wel heel veel tips. In ieder geval die SLS als je inderdaad een rode hoofdhuid... Ja, en ook vettig. Ja, precies. Dus, ga dat eens zelf testen. Dankjewel voor het kijken. Ik was Eva van Zeeland, of ben ik nog steeds, van Miss Natural Lifestyle.